Hallo, tof dat jullie kijken naar een nieuwe video. Mijn naam is Nanne Philips en vandaag zijn we terug in de gym. Het is vandaag armdag. Het is eindelijk zover. Ja, we doen armen vandaag. Het is echt nodig. Ja, ik ga er niet eens mee flexen. Zo pijnlijk is het. Dus we beginnen met preacher crawls. Alright, we beginnen hier. Normaal zouden we gewichtjes toevoegen aan de bar. Maar als je deze dingen ziet, niet. Dus we beginnen gewoon zonder gewicht. Ik wil helemaal recht staan. Ik vind het wel lastig dat er hier geen voetdingetjes zijn. Ik vind het wel nog aangenaam eigenlijk. Maar zo zorg dat je niet te veel je schouders of zo doet. Gewoon recht houden. En naar boven. Ik denk dat mijn bicep begint wel door te komen. Daar moet je oppassen voor je schouders op tegen als het moeilijk wordt. Dat is niet te veel zo gaat doen. Oei. Ik heb trouwens ook heel veel tips gekregen in de vorige video. Ik ben echt mega dankbaar daarvoor. En ook veel tips over ademhaling. Want normaal ademde ik blijkbaar niet zo goed. Dus nu gaan we daarop werken. Inademen door de neus. Als je... Wacht, hoe werkt het weer? Dus. Zo is het al. Dus inademen als je naar boven gaat en uitademen als je terug naar beneden gaat. Denk ik, ja, zo werkt het. Dus ik ben het nu aan het oefenen. Vorige keer waren mijn broers aan het fitnessen terwijl, maar nu is Cedric aan het stretchen, want ja, die is nu beginnen met kickboksen. Dus die doet niet meer zoveel fitness, maar vooral stretchen, die dingetjes. En Noah is nu aan het werken in de lounge. Want ja, morgen moet ze weer gaan kickboksen, dus dan is dat weer te veel naar elkaar. Dus ja. En ik ga voor de eerste keer mee met hun voor de kickboxing. Ik ben heel benieuwd. Mijn elleboog, wat is dit? Waarom zijn mijn ellebogen zo? Like, what the fuck is dit? Let's just act like that is not there, you know. Misschien gaan we straks like een 1,5 toevoegen. Misschien gaan we dat nu al doen. Het is een beetje te licht. Allee, voor de tweede keer toch. Heel de fitness is ook veranderd van indeling. Normaal zou deze aan de andere kant staan en het is helemaal veranderd, dus ik moet wel nog mijn weg een beetje vinden vandaag. Dus ja, dat wordt wel nog een keer spannend, hè? Hey. Dat wel de big weight. Ja, dat is al 15 kilo. 15? Het is geen 2,5, het is 1,5. Ah. Het is nog her. Right, let's do it. We hebben er 1,5 aan toegevoegd, aan elke kant, wat dat echt niets is, maar het is progress. Het is progress, oké. Waarom maak ik dit geluid altijd? Fuck ze. Klinkt eigenlijk ook wel goed hoor. Ik heb trouwens nog mijn haar gedaan en make-up, omdat we komen van onze oma en opa. We hebben daar middag gegeten. Dus ja, daarmee dat ik er helemaal zo opgetut uitzie. Mijn armen zijn nu al dood. Ook allemaal. Wow. I have a little bicep. Ik heb een kleine bicep. Damn girl. Yes. Alright, nu ben ik gemotiveerd. Let's go for the big arms. Ik had toch geen gewicht moeten toevoegen aan mij. Oh, massa. Waarom is deze arm zo slap? Fuck. Oh my god. Ik ben nu al klaar met armen. Ik haat armen met heel mijn lichaam. Oh. Ze doen zoveel pijn. Ze zijn zo zwaar. Like bij benen. Love benen met heel mijn hart. Nu is het tijd voor de tricep pushdown rope.
triceps zijn. De kabel ligt op de grond, dus we gaan hem omhoog zetten. Jezus. Oefening op zich, man. Alright. Oh my, dat was echt heel vermoeiend. Oké, nu staat hij zo. En we zetten hem op misschien 9 kilo, dat is te veel zeker. 4 met een 2,5 kilootje. Alright. We staan zo. Oei, dat is heel licht. Alright. We staan zo. Het is eigenlijk nog te licht, 9 kilo. Amai. Ben ik zo sterk? 14 kilo? Wow, dat is bijna mijn gewicht. Grapje, grapje. Ja, dat is perfect. Amai, dat doet echt heel veel pijn. Oh, er valt zo geen tricep te zien. Niemand is aan het sporten. Normaal na de uren zijn of mijn broers aan het sporten of gewoon de mensen die hier werken. Maar echt niemand is aan het sporten. Dus ik ben hier helemaal alleen in de zaal. Kei tof. Nee, ik vind het wel echt heel tof. En nogmaals dankje aan Energy Brugge dat we hier mogen filmen. Want er was een comment op de vorige video dat zei van in het Engels dat de gym er zo nice uitziet. Zo rustig, goede equipment. Maar nogmaals, dit is na de uren gefilmd. Normaal is het hier drukker. Natuurlijk niet te vergelijken met Basic Fit. Wat dat echt een zo is. Maar dit is wel echt... Ik ben heel tevreden van deze gym. Echt wel. Maar nogmaals, niet komen naar hier alsjeblieft. Jawel, jawel. Moet ik je zo trainen? Dat je dat ziet. Moet ik dat doen? Oké. We gaan dat ik het doen. We gaan een zo doen, hè. Ja, kijken dan niet. Er waren nog comments. Er waren nog reacties waar ik misschien dacht... Daar kan ik wel op reageren doorheen de video. Dat ik niet altijd gewoon praat over... bullshit. Alright. Ik heb er screenshots van. Hier. You are strong. Dank je. Maar nee. Er was ook iemand anders die vroeg van... Ja, ben je eigenlijk sterk? Als je vergelijkt als je kijkt naar gewichten in de gym, zou ik zeggen nee. Maar als je kijkt naar ook dat ik nog kan slaan, voor mijn leeftijd denk ik wel. Want ik ben opgegroeid met 3 oudere broers. En dan leer je jezelf elke keer een beetje beschermen. Dan hier is een tip in het Engels. Misschien moet je via je neus inademen en uitademen via je mond. Ik ben dat nu aan het doen in deze video. Dankjewel voor je tip. En ik moet zeggen, het helpt wel echt. And then your workout sounds are so interesting. You don't sound strange. You are vulnerable and endearing. En dan staat er nog iets. Maar ik weet het. Ik maak echt rare geluiden. Zoiets. Of muisgeluiden. Ja, hier is de comment dat ik eerder over sprak. Dude, this gym looks awesome. Not too many people and good equipment. I need a gym like this. Nogmaals, na de uren. Maar ik ben echt heel tevreden van deze gym. In het begin zat ik bij Basic Fit.
Dit is geen haat naar Basic Fit, ook goede gym hoor. Maar het is gewoon... Je moet altijd wachten voor je oefening te gebruiken. Dit doet pijn. Ja, fuck. Oh, fuck, ik kan het niet. Alright, het volgende is... Tricep dip. Wat fuck is tricep dip? Tricep dip. Oh, daar heb ik zo geen zin in. Het is tijd voor de dip assist. Ik doe dit op hoeveel kilo? Ik denk 18. Is dat een normale hoeveelheid? Ik weet dat eigenlijk niet. Alright. Oh, het is wel heel weinig. Assistant. Oh nee, het valt nog mee. We zijn de Jordans aan het dragen vandaag. Ik draag die eigenlijk nooit aan de gym. Maar mijn sportschoenen stonden nog op kantoor. Dus ik dacht, weet je, het is toch geen benen. Laten we ze nog een keer boven halen. Ze zijn wel echt vies. Laten we nog een keer een Ace March sessie houden in de gym. Let's go. Satisfying. Oh, ik voel mijn armen gewoon Ik heb het gevoel dat mijn armen dubbel de size zijn geworden door 3 oefeningen. Minder assistentie. Wow, dat is weinig. Pak. Want ik heb het gevoel dat ik mijn haar uit ga trekken. Niet op die manier, maar gewoon omdat dit dan helemaal door je haar komt, snap je? Oh, maar dit vind ik een awkward stand. Oeh, ja. 14 is te veel. 14 is te veel. Jesus. Lord have mercy. Oh, mijn broek. Ik ga dat toch een beetje hoger moeten zetten, want dat is een beetje aan het schuren tegen mijn broek. Aha. Perfect. Jesus.
Hey. Ik ga misschien wel een beetje water nemen. Kan wel handig zijn, hè? Delicious. Wat is jullie go-to gymdrankje? Heel veel mensen, ja. Pre-workout of Monster of Energy. Alright, het is nu tijd voor pompen. Waar ik eigenlijk ook echt een haterrelatie mee heb. Alright, het is nu tijd voor te pompen. Normaal zou ik, like normale mensen gewoon op de grond pompen. Maar het ding is dat ik dat niet echt kan. Like misschien 1 of 2 keer. Dus ik gebruik een bench als hulpje. Dan is het minder moeilijk. Maar ik ga eerst een keer proberen, nog een keer op de grond. Om te fact-checken of dat het 1 of 2 is. Ik geloof 1. Misschien, 1. Daarom gebruik ik dit dus. Oké. Het was niet eens volledig 1. Oh my god, dank je. Like, wie kan er nu niet pompen? Kan er iemand dat zeggen tegen mij? Wie kan er niet pompen? Behalve ik. Dat is wel heftig. Je wordt echt gehumbled in de gym. Alright. Nog laatste keer. Bijna klaar. Dan kunnen we naar huis. Nog een keer. Maar die vorm van de laatste moet echt afschuwelijk zijn. Alright, dit was het voor de armday. Ik ben helemaal kapot. Ik heb het gevoel dat mijn armen 10 keer zo dik zijn. Zo voelt het. Zo lijkt het dan niet. Maar nog een keer dankjewel aan Energy Brugge dat we hier mochten filmen. En jij bedankt dat je gekeken hebt. Like en abonneer voor meer. Doei.